ribastel. Romana laga nos lanta para nos recibir nos celebrante y nos servidor de misa. Na nombre di Tata, di Iu e di Spiritu Santo. Gracia di Señor Jesús Cristo, amor di Dios y comunión di Spiritu Santo sea bozo. Bon tardi. Beste mensen, van harte welkom in onze Petrus en Pauluskerk bij de viering van de Antilliaanse gemeenschap op Vredeszondag. Dit weekend is het begin van de Vredesweek. Om het thema vrede bij de mensen meer onder aandacht te brengen. Zoek de verbinding is het thema van deze viering. Verbinding tussen mensen is iets wat onze samenleving vaak ook pijnlijk wijze mist. De koning heeft er ook toe opgeroepen bij de troonrede. En vervolgens hebben we bij de politieke debatten weer moeten toezien hoe mensen elkaar niet kunnen bereiken. Woorden schieten tekort en daarom gaan we vandaag voor bidden, voor die vrede en voor de verbinding. Laga nos confessa nos picanan pa nos por celebra, na un manera digno, et mysterium sagrado di nos fe. Mita. Amen.
culpa, para mi gran culpa, que se me Mara Dios, Todopoderoso, por mostrarnos su misericordia, perdona nos pecados y líbranos la vida eterna. De Heer zij met u. Laat ons bidden. God, onze Vader, Gij kent ons zoals wij zijn.
Gij houdt van ons allen en schenkt gij ons het leven. En wij vragen u, breng ons tot inkeer, zodat wij ons tekort aan liefde inzien, zodat wij onze zelfzucht ombuigen tot waarachtige zorg voor de mens naast ons, zodat wij ons bevrijden van alles wat ons vasthoudt. Laat ons groeien naar Jezus, uw Zoon, die met u leeft en heerst, vandaag en alle dagen. Amen. Die prome lectura saca voor de boek de Amos. Peste bosto que atrapa gente de necessidade e ta elimina e hombre chiquije país escucha. Você da bisa que hora fiesta de luna novo da passa para acaba, que hora sábado chega no seu fim para nós abrir magazina trobe e vende nos maishi, para nós fazer baque de cana mais chiqui, aumentar o peso de placa, concalcular a balança e vende hasta e bagas a bom preço. Nós está compra homem que não tem nem moda de morrer como cativo, ora e não propaga seu deve, onde não deve mais com par de sandália da costa. Senhor, gran orgulho do pueblo de Jacob ahura, nunca lo minó lubida lo que não ahasi. Palavra de Deus. Salmo responsorial, refrão tabisa, Senhor ta halsa humilde não. Servidona de Senhor, alabá. Si, alabá, Senhor, seu nome. Alabá, seja o nome de Senhor, for de worte de tua eternidade. Senhor, ta alto elevar riba tur pueblo, su glória alto riba cielo. Quem ta maneira, Senhor, nos Deus, que ta biba aya de altura, que ta wakte de funda o bau, pa mira cielo e terra. Que ta isa gente pobre for de den stof, talento miserável for de sushi, pa pones tinta banda de gente importante, banda de gente nan alto de pueblo. Die dos lectura, tatuma por de 1 Timoteo capítulo 2. Querido Timoteo, prometo turcos, mitahasi apelação sério na creyente nang pa oferecer súplica nang, oração nang, intercessão nang, e agradecimento na Deus pa tur gente. Mes de reza pa esnang, que tem necessidade, que tem autoridade suprema e pa esnang prominente. Ja, nós vamos vida quieto e tranquilo, yen de respeito para Deus e respeito para gente. Oração assim tá bom e aceitável de vista de Deus, nosso Salvador, que para toda gente ganha salvação e chega no conhecimento de verdade. Tá Deus sozinho e mediador entre Deus e nós. Esta é gente Cristo Jesus. Ela entregou sua vida para resgatar a humanidade, assim na sua morte atestiguar na seu devido tempo, que Deus que salva a gente. E ela nombra-me como mensageiro e apóstolo para anunciar esse e sim esnang no judeu tocante fé e verdade. Não ta ganha, me ta ganha. Ta verdade, me ta papia. Me que pa tur caminda que ta hasi oração. Gente homber consagrada a Deus halsa nang manang den oração. Sin kunang pading ta carga rabia of ta consumir. Palavra de Deus.
Señor sea cuboso. Proclamación del Evangelio de Jesucristo según San Lucas. Tambe Jesús avisa sus discípulos lo siguiente: tabatin un cierto hombre rico, cu tabatin un administrado accesado a sole cunan a denuncia, et administrado cerca su son, pasobra e tabata dispidi su propiedad. E son ayama et administrado ibise, taqui e cos, cu mi attende di boei. Duna mi cuenta y razón di bo maneo, posabra asinci aquí bo no por sigui, traha pa mi, e administrado a pensa den su mes, Kiko mi mester hasi, alvor cu mi schon da vai kita mi, fordi mi trabu di administration. Kohen un piki, koba buraku, mi non tin forza pa hasi e kos ei. Of mi mester gana pidi limonsna, mi tin verguenza. Ahan, mi sakiko mitin ku hasi, pa sigura ku ora, e kita mi for di mi position. Algun hende lo risibi mi, den nan kas. El abai yama, a hende nan ku debe su shon un paun. E prome el abisa, quanto bodebu mission, e contesta tabata, sen bari di seta di olaivi, e administrado abise, tuma e resibu, e gimbie lihe, pone 50. Después el et informa cerca un otro, aboi e quanto bodebe, e contesta tabata, sen sacu di trigo, e administrado abisa, tuma e resibu acicu bo atraha. Cambie pone 80, e son elogia e astucia di e administrado injusto. Si assinata, hendo ta sigui et mundo aki, ta trata octro cu mas sabiduria, cu hende cu ta sigui e luz. Tambe mita pisa bozo, sera amistad cu judanza, di placa de shon nesto, pasobra ora esei faia bozo. Nan lo risibi bozo, den casnan eterno. Esun cu di fil cu cos chici, lota fil cu cos grandi. I esun cuta de shonesto, cun cos chici, lota de shonesto, cu cos grandi tambe. Si bozo no tabata di confia cu riqueza de shonesto di e mundo aki, ken por confia bozo cu riqueza verdadero.
Anto si bozo nobata di confia, cu loque ta pertenenze na otro, ken lo aduna loque ta pertenenze na bozo. Niun katibu di uncas no por sirbi dosion, pa sobra of eta odia esun, estima e otro, of te pega un nasun curanson, i menosprecia e otro, bozo no por sibri Dios, i placo pareu. Parábola del Señor. Beste mensen, in de eerste lezing beschuldigt de profeet Amos de rijken en de machtigen keihard voor bedrog en machtsmisbruik. Ze wachten ongeduldig totdat de Sabbat voorbij is. Dan kunnen ze de mensen weer op allerlei mogelijke manieren bedriegen en uitbuiten. Maar Amos laat er geen twijfel over. God vergeet dat niet. Zijn kritiek is niet helemaal tijdgebonden. Integendeel, hij is brandend actueel, ook in onze tijd van mensenhandel, machtsmisbruik, volkerenmoord en brutale strijden. Tegen iedereen die zich durft in te zetten voor mensenrechten, gezonde natuur en gezond milieu. In het evangelie van vandaag gaat Jezus daar dieper op in. Hij zag dat geld iedereen in zijn greep kon krijgen en dat goedheid en eerlijkheid vaak moesten wijken voor eigen belang. Daarom vertelt hij vandaag de parabel van de onrechtvaardige rentmeester. Op het eerste gezicht is dat een vreemd verhaal. De rentmeester, die zijn werk niet goed heeft gedaan, wordt ontslagen, maar bedriegt zijn heer nadien nog meer dan vroeger. Hij scheldt bij de schuldenaren een deel van hun schulden kwijt, in de hoop dat zij hem later zullen helpen. En tot onze verbazing prijst de Heer om zijn sluwheid. Maar wat wil Jezus ons daarmee vertellen? Niet dat we oneerlijk moeten zijn of mensen moeten bedriegen. Integendeel, hij zegt, kijk hoe slim mensen soms zijn als het gaat om geld, bezit en voordeel. Heel veel energie en creativiteit en vindingrijkheid steken ze daarin. Maar hoeveel energie steken wij en zij in dingen die echt tellen, dingen die van God zijn? Welke mensen zijn wij? Want wij zijn volgelingen van Jezus. Hij noemt ons zelfs kinderen van het licht. En hij nodigt ons dan ook uit om vindingrijk en vastberaden te zijn in het goede. Dus om onze talenten, ons verstand en al onze mogelijkheden niet alleen in te zetten voor geld en bezit,
maar zeker ook voor veel meer liefde, van barmhartigheid en gerechtigheid. De profeet Amos klaagt mensen aan die de armen uitbuiten. Jezus gaat nog een stap verder. Hij laat ons zien dat bezit ons kan verblinden. Hij zegt, je kunt niet tegelijk God dienen en de mammon, het geld. Het een trekt ons naar boven, naar God, naar liefde en zorg voor elkaar. Het ander trekt ons naar beneden, naar egoïsme en eigenbelang. Moeten we daarom afzien van geld en bezit? Nee, want dat hebben we nodig om te kunnen leven. Maar Jezus stelt vandaag de vraag, wat doe je ermee? Wie of wat plaats je op de eerste plaats in je hart? Geld kan dus een middel zijn om goed te doen, om anderen te helpen, om relaties op te bouwen. Maar als geld een doel op zichzelf wordt, dan gaat het ons leven beheersen. En dat maakt ons arm van binnen. De onrechtvaardige rentmeester gebruikt dus geld om vrienden te maken. Jezus zegt ons vandaag, ook jullie kunnen van je bezit een weg naar vriendschap maken. Niet door te bedriegen, maar door gul te zijn, door te delen, door steeds weer mensen in nood te helpen. Dan pas wordt je bezit een instrument naar de liefde. We zien vaak dat mensen die weinig bezitten zich daar echt voor inspannen. Niet alleen door financiële steun, maar ook door tijd, aandacht en een luisterend oor aan een ander te besteden. En tegelijkertijd zien we dat mensen met overvloed vaak bang zijn om te delen. En daarom wijst Jezus ons vandaag de weg. Om niet gebonden te zijn aan de mammon, maar licht te brengen in de wereld. Lieve mensen, als christenen kunnen we geen twee heren dienen. Dus mogen we ons vandaag de vraag stellen, wie is mijn Heer? Is dat God die ik wil dienen? Of is het geld en bezit mijn baas? Streef ik naar eerlijkheid en gerechtigheid? Of is geldgewin en rijker worden mijn streefdoel? Laten we dan vandaag ook bidden dat God de Heer ons steeds die wijsheid geeft om goed om te gaan met de gaven die Hij ons heeft geschonken. Dat we slim en vindingrijk zijn, niet uit eigen belang, maar om liefde en gerechtigheid te laten groeien in deze wereld. Dan zijn wij werkelijk kinderen van het licht. Amen. We gaan verder in het boekje op bladzijde 8 met de credo. Profesión di fe, mi tacere den Dios, tata todopoderoso. Die den Jesus Christus samen. Goed. Bidden onze voorbeden. Romana, láganos acerca a Dios nos trata y recomendad en su bondad
turnos problema y necesidad nan. Láganos reza. Laga a iglesia manifestar o amor e preocupação amoroso para es não oprimir e perseguir. Oh, Senhor, duna verdadeira sabedoria na tour líder de diferente naciones e hasinan consciente que é poder e riqueza que não tem tabini dibo. Oh, Senhor, ajuda-nos jovens vira lomba para maldade e preparar um futuro seriamente. Oh, Senhor, para cada de nós aqui presente, resplandecer de santidade, sempre consciente de nós mesmos pecados e não é de outro. Oh, Senhor, Senhor, também nos que pedir awe para Ryan kleinmoedig, que estava de fiesta, já webs que a passa. Senhor, dê-lhe hope e mais de vida e saúde. Oh, Senhor, também nos pedir, Senhor, reza para tur e gente não que te sofre quebrante de saúde. Oh, Senhor, nós te pedimos, Senhor, para nós defuntos, não. Para Juan Tomás Maduro. Para Stanley van Eyma. E para Ilona Weber. Senhor, duna-nos sossego eterno. Luz eterna, luz apanang, panang sosiga na paz. Amen. O Senhor, bidden we voor onze zieken in onze familie- en vriendenkring, voor de zieken uit onze geloofsgemeenschappen, voor de mantelzorgers en al de zorgwerkers, de kracht naar kruis mogen ontvangen, voor een bijzondere intentie uit dankbaarheid en voor de vrede en gerechtigheid in de wereld. En al die intenties hier uitgesproken of leeft ons hart, zullen we samenvatten in het wees gegroet. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van zijn dood. Amen. Tot zover de liturgie van het woord. We gaan verder de liturgie van de Eucharistie. Het altaar wordt klaargemaakt. Ondertussen zal een collecte worden gehouden. En het koor zingt haar lied.
Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Dit offer uit van de aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn heilige kerk. Heer, gij blijft niet onverschillig wanneer wij onze handen opheffen in gebed. Aanvaard met dit brood en deze beker de gebeden van uw volk en geef ons de gaven van uw Zoon, gerechtigheid en vrede, vandaag en tot in eeuwigheid. Amen. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Uw grootheid is niet te doorgronden. In uw goddelijke kracht zijt gij de zwakke mens te hulp gekomen. Uit onze eigen sterfelijkheid hebt gij het geneesmiddel ten leven genomen. En aan hen die verloren waren, hebt gij langs de weg van hun ondergang behoud en redding gebracht door Christus onze Heer, door wie de engelen die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning in majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in het koor en wij smeken u dat ook onze hulde wordt gehoord als u ter eer dit lied wordt aangeheven. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gave met de dauw van uw heilige geest, dat ze voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem aan zijn leerlingen met deze woorden: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten, tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof.
Zijn dood en verrijzenis indachtig God, bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u, omdat u ons waardig keurt, om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus. En wij smeken u, dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk, met Leo, onze paus, en Gerardus, onze bisschop, en alle die heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen u op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven delachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Per medio de die, junto cune idem die, nabo Dios data todopoderoso, den unidad di Spiritu Santo, tu honor y gloria, di tu siglo di siglonan. Uniden e mesun spiritu, nos por resacu confianza, e oracion cu nos arisibi, di nos divino Salvador. Nos. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, ik heb uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede uw naam en maak ons eenheid die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede en de vreugde des Heeren zijn altijd met u. En geef elkaar een teken van die vrede. No me importa
Igozo da esnan kuta kumbidia na cena di Señor, ata el amsi di Dios, kuta kita pica di mundo. Señor mío, nadito, abo pidi cerca mí, ama que amo palabra, y lo vida pura. No soy digno de que entres tú en mi casa. No soy digno de que entres tú en mi casa. No soy digno de que entres tú en mi casa. No soy digno de que entres tú en mi casa. Pero dime una palabra tuya y yo me sanaré. Pero dime una palabra tuya y yo me sanaré. Solo dime una palabra tuya, yo me sanaré. Solo dime una palabra tuya y yo me sanaré. Solo dame un aliento tuyo y yo tendré vida. Solo dame un aliento tuyo y yo tendré vida. Solo dame un aliento tuyo y yo daré vida. Solo dame un aliento tuyo y yo daré la vida. No soy digno de que entres tú en mi casa. No soy digno de que entres tú en mi casa. No soy digno de que entres tú en mi casa. No soy digno de que entres tú en mi casa. Solo dame una mirada tuya y yo podré ver. Solo dame una mirada tuya y yo podré ver. Solo dame una mirada tuya y yo podré ver. Solo dame una mirada tuya y yo podré ver. Solo dame una sonrisa tuya y podré reír. Solo dame una sonrisa tuya y yo podré reír. Solo dame una sonrisa tuya y yo haré reír. Solo dame una sonrisa tuya y yo haré reír. Solo dame una caricia tuya y yo acariciaré. Solo dame una caricia tuya y yo acariciaré.
entenderé. Pero dime una palabra tuya y eso bastará. Pero dime una palabra tuya y eso bastará. Solo dime una palabra tuya y eso bastará. Solo dame una palabra tuya y eso bastará. Solo dame una palabra tuya y eso bastará. Alma de Cristo, santificanos. Curva de Cristo, sálvanos. Sangre de Cristo, alegranos. Hijos de Cristo, lávanos. Pasión de Cristo, fortificanos. Oh buen Jesús, escúchanos. Empoderarnos, condenos, no permitimos separar hoy contra enemigo defendernos. Ahora dimos muerto, llamanos, matanos, visitamos, aún como santa, en siglo y siglo nos alabamos. Contra enemigo defendernos. Ahora dimos muerto, llamanos, matanos, visitamos, aún como santa, en siglo y siglo nos alabamos. Aún como santa, en siglo y siglo nos alabamos. Laat ons bidden. Eeuwige God, in heel de schepping klinkt uw woord. Voor ieder mens die maar horen wil. Jezus spoort ons aan de weg te blijven gaan die leven geeft en vrede brengt. En wij bidden u. Mogen zijn boodschap ons doen groeien in verbondenheid om te leven naar zijn voorbeeld en hen die ons zijn voorgegaan. Dit vragen u voor vandaag en morgen en alle dagen. Amen. Romanantur, aqui está sigue par de participação. Já domingo 5 de outubro, para 3 horas da tarde, loti santo sacrifício de missa na Breda. Já sábado, 1 de outubro, loti concerto na St. Lucas Kerk na Tilburg. Steven, a sobre par de kaartje? A sobre kaartje, né? Ainda a sobre par de kaartje. Kaartje custa €25. United Voices of Joy, lo anima e concerto e dia e. Bini uno bini tour pa asina nos por alabar Senhor na uma maneira especial. Isso não comecei de carti por passar depois de missa cerca Steven. Já domingo, 26 de outubro, nós temos o seguinte são sacrifícios de missa aqui nana, em missa aqui, para 3 horas da tarde. E dia aí nós temos feria de bolo depois de missa. E feria de bolo tá para nós por ajuda a cobrir e gasto na de missa para gente aí. Nós tá guarda bolso e dia também. Já domingo 30 de novembro, temos santo sacrifício de missa aqui na, tem missa aqui.
E dia tour gente que trece algo para nos projeto de bombicinha, lota bombini, prome comisa. Aqui rato também, nós temos mesa de boca duche, nós temos croquetes, sausage roll, letter de pinda, pastete e tert. Depois de missa, você passa cerca de nós. Romana, danke, nós queremos pastor Lemons, danke. Danke na nos acolites e nos servidores de missa. Danke na Onag en Friends, nos cordiale. E finalmente danke na Bosnang, paso sin Bosnang e misa non nota posible. Pa esunang que recebi bendición especial com a bendita, por passar para diante, pastor lo bendicionamos com a bendita. E Ryan também, que muda com a hasi anya também por passar para diante. Y bendición de Dios Todopoderoso, Tata, Hijo y Espíritu Santo, baja ribaboso y queda siempre cuboso. Amén. Jehová Shammah, contaron conmigo, oh nos redentor, oh gloria llénanos, nada eterno, contamínanos, mi tampone, mi confianza en Jehová Shammah, contaron conmigo, oh nos redentor, oh gloria llénanos. Nada eterno, contamínanos, mi tampone, mi confianza en Jehová Shammah. Con mi amenaza, mi corazón completo entregar, mi te confiar en tu poder, por él te gobernar. Nada eterno, contamínanos, mi tampone, mi confianza en Jehová Shammah. Mi mano alza, mi corazón completo entregar, vida confiar en tu poder, por él te gobernar. Nada eterno, contamínanos, mi tampone, mi confianza en Jehová Shammah. Señor, bota grande, hombre se alza. Señor, bota lindo, hombre se alza. Señor, bota grande, hombre se alza. Señor, bota lindo, hombre se alza. Hoy mi uno preocupado, tu costo salivo, y tu tanta tu abandona, ha sido di milagro, ma pone cielo una mira, ma pone la planta canave, bota tu lo que mi dimeste, tu costa tu si per favor. Señor, bota grande.
Señor botadito, nombre se alza, lo milata fuerte già luna, già marzo mi conquista, una barriera arriva già al sol, y già verso bailico, già piange si distima, già sabrà lo mi vittoria, già domingo un más, un hombre lo mi adora, Señor bota grandi, nombre se alza. Señor botadito, nombre se alza. Señor bota grandi, nombre se alza. Señor botadito, nombre se alza. Lo me lata fuerte già luna, già marzo mi conquista, una barriera arriva già al sol, già web slow bailico, già piange si stima, già sabrano mi vittoria, y già domingo